vervelend is studeren. Nou en, maakt het uit. Nou, we hebben de finale zaal. Inderdaad. Van mij zaal. Die staan hier vast. Ledlampjes. Wat? Die dingen zijn hier vast. Nee, die staan er nu voor, volgens mij is het project van HKU bezig. Er staan ook de computers die daar staan ook van. Maar dat gaat dan, neem ik dan wel weg van. Ja, oké. Ja, dus dan hebben ze vandaag echt geen. Ja, dat is gewoon wel gericht. Dan zouden er een andere ingang moeten worden. Dus kijk wat daar voor doen. Ja, het is wel iets groter inderdaad. Dus nu wisselen. Ja, en je hebt die hoek. Die en zo. Ja, en daar ook nog. Kunnen die meer mensen kwijt dan... Er zijn twee kanten publiek. Ja. Oké. Ja, de keuken. Ga je daar? Mensen kunnen er in de keuken. Dat is ook leuk om in de keuken te spelen.